heel kort. Je bent ook muzikaal, hebben we het niet over gehad. Hey man, I love my music. Ik hou van mijn muziek. Wacht Ja, even, heb ik een gitaar bij de hand? Wacht, ik heb een gitaar bij de hand. Wacht even, één moment. Oh, ik heb mijn gitaar. Wacht even, 1 seconde. En de Surinaamse vlag in de achtergrond. Ja, dat absoluut. kunnen we niet missen. Ja, ik heb mijn... even kijken of u al gestemd is. Even kijken. Het is niet helemaal goed, maar... Wacht even. Nou, hij is niet helemaal goed. Maar goed, we moeten er maar even mee doen. Dit is een van mijn lievelingsnummers. Ik ben misschien te laat geboren. Of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat verloren. Had onder de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen en kathedralen. Van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen. Dat houdt de zaak in evenwicht. Even mijn bril goed zetten. Laat me, Laat me, laat me, laat me. laat mij mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik heb het altijd zo gedaan. Het is een Nou. andere kwaliteit. Ja, en van muziek. Foster, muziek. Dankjewel. Weet je, muziek is de communicatie tussen mens en hogere wezens, weet je. En ja, ik ben blij dat ik dat beetje talent heb gekregen om een instrument te bespelen. Niet heel goed, want anders had ik nou in een band gezeten, maar goed genoeg om mezelf te entertainen. Ja, precies. En een beetje te componeren, dat is Ja, heerlijk. absoluut. Absoluut. En heb je een boodschap? Want ik denk, we zijn